Zeg, druk nu eens op play. Goedenavond. Zaterdag 21 december 2013 zijn we binnen. Glazen gevuld. Zin om te feesten? Mooi. Welkom bij de 7e CD-presentatie van de Shakin' DJ's. Michel, wat is dit voor een Hollander? Ik weet het niet, een stagiair of zo. Hij is hier voor weer de Shakin' DJ! Die was seks met die kale. Oh, daar komt alweer. Oh, halve liters beer. Oh, de geit! Sweet Caroline. Oh, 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 oh. Hoe krijg ik nog een putje beer? Heb ik nog een hoop plezier? Blijf ik als beslechten neer? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Hoogste tijd om de mannen van de Shakin' DJ's erbij te halen. We tellen af. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waarom een beer goeie?